Goedenavond, welkom bij de compilatie van Dit Was Het Nieuws. En we beginnen met... Broeikaseffect verpest WK skiën. Nieuw afweergeschut Oekraïns leger zeer arbeidsintensief. Wachtlijsten crematoria schandalig lang. Artsen op zoek naar het hart van Rita Verdonk. Eindelijk geheim dubbelgeklapte pizza calzone opgelost. Nieuwe cameraman gezocht voor programma Blik op de Weg. Jorien van der Heerik presenteert nieuwe reservebank Feyenoord. Laatste bijstandsmoeder komt om van de honger. Hans Klok betreurt mislukte truc met Koos Alberts. KNVB komt met voetbalkamp voor meisjes met pleinvrees. En als jullie de weddenschap verliezen, krijgt het hele dorp aids. Opnieuw bijstandsmoeder van armoede gestorven. No. Eerste ronde. Beelden uit het nieuws van de afgelopen week met de vraag: waar gaat het over? Oh. Alsof daar nog wat in zit. Oké. En de helikopter. En de ridderzaal. En dit wordt natuurlijk enorm ontspannen allemaal. Dat twee zijn jongetjes. Twee broertjes. Welke broertjes zijn dat dan? Ja, dat zijn twee broertjes. Koningin Beatrix heeft het al een beetje gehad. Maar dit was nog maar het begin van de dag. Want zometeen gaan we andere dingetjes doen. Ja, dit is koninginnedag gewoon natuurlijk. Koekhappen, tuurlijk! Ah, dit wordt onze koning, dames en heren. Kijk goed. Die koek weet hij tenminste wel te hakken. En dit is gewoon natuurlijk sponsoring ook, hè? Dit is. Ja, dit is zelfs met de sponsoring. Hoe kan hij niet? Weer sponsoring. Ronnie klaar. En nou gaat koning Beatrix. Is een andere hoek. Praten en een grapje maken. Oh, maximaal leuk. Dit was koning in de dag. Leuk, hè? Ja, ik vind het wel leuk, koning in de dag. Nee, ik niet. Maar ik vind het erg leuk, omdat ik weet van NOS Actueel, waar ik altijd voor gewerkt heb, wat een waanzinnige operatie het is om hiervan goed verslag te doen. Van en die concerten en die festiviteiten en hoeveel camerawerk en de regie en zo. Wat een krankzinnige operatie het altijd is. Maanden van tevoren wordt er laten werken. Maar waarom moet je daar verslag van doen? Het is omdat... een treurig schouwspel. Nou, ik denk toch dat 75% van de Nederlanders er volstrekt anders over denkt. Ja, dat is extra treurig. Maar... Ja, dat is... Ja, dat vind ik erg. Maar jij mag niet zo elitair doen. Als 75%... Dat zijn elitair. Als ik een stel debiele koek zie happen, en dat vind ik onzin. Dat is niet elitair, dan ben je gewoon niet goed wijs als je dat gaat uitzenden. Live. Ik hoef toch niet een van de penis met een blinde... Ben je elitair? Die man is niet goed wijs. Nou, dat vind ik echt... Oké, maar Raoul, stel je voor, die koek hing naar de Scheveningen. Dat de koninklijke familie geweigerd had om dat te happen. Dat had ik enorm. Wat had je dan gezegd? Interesseert me geen zak of iemand een koek wil happen. Waar gaat dit nou over? Er zijn echt wel dingen aan de hand in de wereld. Dan moet ik naar een gek kijken die een koek gaat happen. Ik vind wel genoeg. Weet genoeg? Ja. Maar ik vind dit... Jij, dat heb je me verteld, jij kijkt dit programma nooit. Jij zept meteen. Is dit zo'n moment waarop jij al weg zou zijn? Nu zou ik zeppen. Oh, ja, inderdaad. Ja, nu ook. Is het moment dat ik zou zeppen. Ja, want dan denk je, het gaat saai. Niet... Het gaat... Wat zouden we nu moeten doen, zodat jij bij ons blijft? Nou. Ik weet wel iets. Vertel. Dat jij even uitlegt wat je 's morgens doet als je uit bed stapt. Want dan rek ik me helemaal lekker uit. Dat moet jij niet doen, jij tanden smeet. Ik hoor het niet. Heel chemisch kruidje. Ik rook het eerst en toen zag ik. Nee, je ruikt niks. Maar wat zijn jullie? Heel... Nee, dat is een blouse, dat is modern. Dat is modern, maar het zweet een beetje. Maar... Ja. Ben je zo zenuwachtig? Ik verder niet, nee, valt mee. Maar het is een beetje een klotstraatje. Ja, ik krijg het ook zo, hoor. Ja, maar het valt mee. Het is hier ook warm. Maar...
Je gaat je niet uitrekken. Nee, nee, ik doe dat niet. Want Loes, nee, maar zij staat op het punt van knal, hè? Dit, hier zitten knoopjes. Nou, ja, die zitten heel erg op. Ik zat er was wel leuk toen we aan het omkleden waren. Ik had er eigenlijk niet bij mogen zijn, maar ik zat erachter een beetje. En toen stond zij met make-up en toen... Ja, het raam was, hij was vergeten dat ik er was. Nee, maar ik vond het zo mooi dat je op een gegeven moment in jezelf zo zei van... Oh, ik heb een snor. Hij is erg. Wat is dat toch met judoka's en dat rare... Pak hem! Ja, nee, maar ik luister nou. Dan pak ik die kale! Ik ben echt niet bang voor jou. En dan geef ik punten. Ja. Ik heb mijn ikpong bij me. Maar kan jij mij niet machtigen voor het stemmen? Dat ik jouw stem... Jij wil mijn stem hebben. Ja, graag. Ik weet niet of en je dan... lichaam. Ja, jij zit in een korte broek. Ja. Deze man naast mij heeft helemaal geen broek aan. Zit jij altijd zo? Ja, vind ik lekker. Heel apart. Het is toch een beetje de hitte, denk ik. Ja, inderdaad. Nee, dat doet heel veel mensen gewoon goed. Voor mensen zoals Raoul en ik zouden in zo'n uitzending gewoon een verrassing moeten zitten. Dat tijdens het voetballen gewoon constant zijn opeens onderuit wordt gemaaid werkelijk. En als een jongen, ja, schijnt niks aan de hand. Ik speel de bal, Zwalmen! Maar is dat dan puur uit vakoverweging die zegt, het is zo leuk, of vind je het zelf echt leuk? Nee, ik vind Koningendag geen bal aan. Nou, niet zo. Okay. Dan had je meteen goed moeten luisteren. Ik kijk ernaar, omdat ik dan... ik weet dat er allemaal in beeld gebracht moet worden... wat een zenuwig gedoe het is om dat zo goed in beeld te brengen. Het is allemaal live, kan van alles misgaan. Er zijn ontzettend veel mensen bij betrokken. Maar zeg maar, Ellen, en als het dan, wacht nou even, schat, en als het dan afgelopen is... Liever. Als het afgelopen is, dan denk ik... Nee, maar dan denk ik... Konijntje vallen, wow. Wat kan er... Ze hebben het geflikt, wat kan er nou misgaan? Jij zegt, er kan van alles... Wat kan er misgaan? Zeg maar even, wat gebit van Vollenhoven in de koek blijft hangen. Dat soort dingen. Wij zijn gezonde jonge mensen. Precies. Ja. Je ziet er een beetje ziek uit. Volgens mij moet je een keer gaan. Ja, ja, dat had ik nog een hele tijd. Beetje zweterig. En, ja, ik zou serieus morgen even een afspraak maken. Omdat als het 40 graden in de studio is, dat ik dan zweet. Dat is inderdaad wel een probleem. Terwijl ik naast een kolos zit die me heel fel aankijkt. Elk moment groen kan worden met door het decor heen. Slecht. Gewoon pure angst bedoel je? Ja, ja, ik schijt in mijn broek. Maar ja. Nee, maar ik bedoel... Als ik hem aan had. Karin Bloemen kwam op in een decor met een molentje... met tulpjes en bloemkolen. En op een gegeven moment gingen die bloemkolen bewegen zo. Ah. En die gingen met Karin Bloemen meezingen. Klinkt en toen dacht leuk. Ik ben toch niet gek, of wel? Ben ik nou gek of zijn gek? Ik had het zo graag willen zien. Ach, dat is... Michael Jackson. Dat is de nieuwe filmpremière van Michael Jackson. Kijk hoe smooth. En er spreekt niks in zijn gezicht. Dat ziet er allemaal uit, hè? Ongelooflijk. Wat zijn dit je fans? Scheutje, Mina zeg. Van première, zijn nieuwste film. Fans. Helemaal ja, die zijn allemaal buiten, bij de rechtszaak waarschijnlijk. Allemaal bidden. Nou, we hebben nu... de jury is conclaaf. Dit zijn allemaal mensen die zouden willen dat ze verkracht waren door Michael Jackson, volgens mij. dit is Michael Jackson en we wachten op het uitspraak van de jury. Want in Amerika hebben ze juryrechtspraak. Zou dat niet van Nederland zijn? Ja, ja, nou, meneer Wilders wil dat heel graag. Maar goed, dan krijg je dit soort taferelen. En dan zit je 3 weken te wachten tot... ja, zo'n groep doorsneeburgers daar een beslissing over heeft genomen. Nee, dat echt? Dat is toch, je moet toch niet gewoon mensen hebben dit die is, dan... Dit is wat we in Nederland dan ook krijgen als het dan krijgen we die toneelstukken voor zo'n jury. Nee, maar het is goed. Waarom zou je niet de mensen uit het land... gewoon de mensen, de bevolking, laten oordelen of iemand... schuldig is of niet. Je moet mensen hebben die kunnen rustig nadenken. Nee, er zit nog steeds een rechter bij, die wat mij betreft ook gekozen mag worden. Waarom moet die worden benoemd? En dan moeten omdat hij daarvoor kennis heeft. Nee, maar je moet toch objectieve mensen hebben? Je kan toch ook goed opgeleide mensen kiezen? Dat hoef je toch niet te benoemen? Maar waarom zou ik geen rechter mogen kiezen? Moet ik nou weer een wie kiest hem? Nee, maar je moet omdat je mensen volgens mij moet hebben die rustig nadenken... waarvan ik uitga dat ze objectief zijn, maar die geleerd hebben voor iets... en die rustig de feiten bekijken. Ja, maar als ik bijvoorbeeld toch gek als ik in de jury zit... ik word heel opgewonden, ik vind iemand een vervelend hoofd hebben... ik zeg, hup, op, executeren die handen. Ja. Zulke mensen moet je niet in de jury hebben. En dan ben ik een van de normaalste van Nederland. Ja. Dus,
Nee, maar dat moet je niet hebben. Je moet mensen rustig nadenken en zeggen... nou, de feiten zijn ze zo, hij heeft een raar hoofd, maar hij heeft niks gedaan. Ja, maar ik snap niet waar je... Ja. Dat je je lol moet halen uit je leven door in een boomstam te gaan zitten... Ja. Die heel hard in het water gaat. Ik heb het ook nog nooit gedaan. Dan ga je heel eng lopen doen over iets wat uiteindelijk niks is. Dus je denkt, ik stort naar beneden, maar uiteindelijk gebeurt er niks. Dus ik weet je, zoals hun leven waarschijnlijk ook is van die mensen. Je denkt dat het heel wat is, maar uiteindelijk gebeurt er niks in je leven of zo. Maar ben je nooit eens een pretpark geweest? Ik vind er geen zak aan. Nee? Echt niet, joh. Maar... De Efteling en zo, met die dingen aan, die rollercoasters. Dat vind ik wel leuk. Weet je, ik vind het leuk om Pardoes mee te pakken van achter. Dat vind ik leuk. Ja. En dan zeggen, en doe nou maar iets met je muts op. Nou, en dat vind ik leuk. Maar wat doe je s'avonds dan, als er dan geen voetbal is, wat doe je dan s'avonds? Pak vissen. S'avonds vissen? Echt waar? Dan sta je gewoon bijten nu. Maar alleen? Ga je dan alleen zitten of met een vriend of zo? Alleen. Helemaal alleen. Dan zit je gewoon uren naar die dobbers. Ik ga eind juli ook een weekje met twee genieken. Ik heb de jongens gaan we naar de Cape Verde eilanden. Dan gaan we big game fishing. Maar wat ga je met die, waarom met genieken die jongens? Bijt dat beter? Nee, maar die jongens die kunnen... Het klinkt een beetje als een Michael Jackson achterverhaal. Duurt jij dat wel allemaal, die dingen? Nee. Okay. Ja, hoe ouder ik word, hoe minder ik het durf. Durf je het vroeger wel? Ja, als klein meisje, dat ik nog steeds een beetje ben, maar als nog kleiner meisje, dan durfde ik dat allemaal ook in achtbaan wel. En zo. Ja, vond ik te gek. Maar nu realiseer je wat er eigenlijk ook mis kan gaan. En dat wanneer je wat kleiner bent, dan heb je dat allemaal niet door. Denk ik toch ook, of niet? Nee, ik durf helemaal nooit heb ik wat gedurfd. En nu ook niet, maar mijn dochter die wil al die dingen in de Efteling ook. Dus zegt ze, ja, kom, we gaan naar de achtbaan. En ik moet dus steeds allemaal excuses bedenken. Nee, je bent te klein. Je bent maar de Panda Experience durf je ook niet of zo. Ik vind alles in zo'n fietsje ga je gewoon door. Maar zij gaat dus naar al die dingen. Dan sta ik dus bij die ingang. Ik zeg, kom, we gaan niet toe. Zeg ik, nee, dit doen we niet. En dan gaat ze dus tegen die mensen bij het loket zeggen, mijn papa die durft niks. Maar hij kan ook niks. Met zijn stomme grappen. En dan loopt ze. En dan loop je. Zo loop ik door pretpark. Weet je wat ik altijd leuk vind? Ze helpen het middel tegen. Dan hou je er bij het papier hier en dan hang je het er dichtbij. Ja. Zo. Nee, en dan, ik vind ook bij pretpark leuk dat ding dat je met zo'n stokje zo... En dan ga je zo... En dan heb je zo'n groot stuk rol schaambaar. Heb je dan zo. Dat is lekker. Dat vind ik ook eng. Ik denk dat het echt onzin is. Want mensen in het land, waarom zouden het niet gewoon kunnen oordelen? En die rechter, laat me nou even uitspreken. Ja. Die rechter, die kan... Nou, nee, eigenlijk. Ja. Geef me die rode kaart. Ben je wel eens bij voetballen geweest, echt 90 minuten lang zingen. Dat is in Alkmaar, dat is echt geweldig, hè? Jij was er echt? Ik was echt, ja. En ik hoorde van iemand, zijn er allemaal? Dat was Jan-Jaap, zat in een ander vak. Maar ging je ook heel het zingen? Dat is echt goed daar, joh. Maar dat zit echt nog in mijn hoofd. Het is echt een hele stadion zo. Het liedje van op het E-team. Ronnie Vlaar. Hier is dat dan. In welk vak zat jij? Dit lied heb ik nooit gehoord. Dit heb je wel gehoord. Wij zongen AZ Red de Katet. Dat zongen wij. Wij zaten met normale mensen. Jij zit wel op een debiel, joh. Heb je dat echt niet gezongen? Dat was echt geweldig. En dat is een jongen die was wel erg goed. Die heeft nog nooit gevoetbald en die speelt een sterren van hemel. Behalve die laatste kopbal was je corner toen... Ja, maar dat was niet zijn. Maar ik kijk echt omheen. Dit is echt de goede sfeer. En daarna dacht ik, ik had even één helder moment. Want ik had ook wel wat gedronken. Ik had één helder moment. Ik keek zo om me heen en dacht ik, deze mensen gaan nou bepalen of de grondwet in Nederland erdoor... dat is ook wel raar eigenlijk. Met deze debielen gaan we dit samen... Wat ik ook erg vind, mensen in de bijstand, die hebben kinderen, er zijn dus kinderen die zijn geboren en die hebben nooit hun ouders zien werken. Er zijn dus mensen die altijd, dat is ook raar, dat je generaties hebt die dus nooit... Die weten helemaal niet wat het is dat een ouder soms de deur uit gaat en zegt... Goedemorgen, dat is waar. Ik ga naar mijn werk. Het lijkt me minder echt dan een vader die niks durft en niks kan. Maar ik snap je punt. Shit. Met zijn stomme grappen. Films om bij weg te dromen. Ja, dat is natuurlijk de Bollywood, hè? De Bollywood. Bollywood. Want in Bollywood, dat is een Indiaanse filmindustrie. En die hebben prijzen. De beste filmacteur en weet ik veel in Bollywood. Dus dat is natuurlijk logisch om dat in de Amsterdam Arena te vieren. Ja, iedereen zit mijn water in waarschijnlijk. Nee, maar dat is het toch? Maar waarom?
Wil jij nog? Ja, er is wat, dat je watervergiftiging dat er bestaat. Wat? Heel te zijn. Ja. Nee, waarom is het? Ja, ik waarom doen ze dat hier? Weet jij waarom? Waarom ze het hier doen? Ik weet het ook niet. Waarom ze hier heel Bollywood komt? Ja. Dat is wel leuk, maar waarom? Ik weet het ook niet. Ja, ja, ja. Wat even. Even deppen, zo. Straks ga je kortsluiten. Maar, goed, ga door, Ro. Bollywood. Eindelijk Laurel en Hardy bij Dit Was Het Nieuws. Bollywood. Amsterdam staat dit weekend in het teken van de Bollywoodfilm. Indiase sterren worden ingevlogen voor de Indiase Oscar-uitreiking in de Amsterdam Arena. Hindi-kaskakers draaien in verschillende bioscopen. De Indiase filmindustrie is gemeten aan het aantal geproduceerde films de grootste filmindustrie in de wereld. Mensen komen uit de hele wereld om te acteren en te werken in Bollywood. Ik zag laatst zo'n film. Het thema was een agressieve hindoe die strijdt tegen de racistische blanke man en een corrupte overheid. Wat bleek, zat ik gewoon premtime te kijken. Fascinerend door dat Bollywood. Een hele wereld waar ik niks van weet. Namen als Amitabh Bachchan, Arjan Rampal, Pran, Vivek Oberoi, Hrithik Roshan, Sanya Dutt, Govinda, Adnan Sami, Sonu Nigam, Ashwari Rai en Rani Mukherjee, Sonali Bendre, Esther Deol, Kareena Kapoor, Shilpa Shetty, Nitish Bharadwaj, Jaya Bachchan, Ashok Sara, Kuku Koli, Mukesh Bhatt, Fiyu Shah en Ekta Kapoor, Tiku Tasani, Amisha Patel, Arun Govil, Kerr, Mithun Sharabotni, Hari Baveja, Shibani Mukherjee, Aftab Shivaneci, Vero Defgan. Ik weet niet hoe het met u is, maar ik heb er allemaal nog nooit van gehoord. Indiërs, die komen allemaal hier naartoe, hè? Die komen allemaal hier naartoe. Hallo. Ja. Hallo. Ja. Hallo. Ja. Hallo. Ja. Ze komen allemaal hier naartoe. Inhaken, Geert. Ze komen hier naartoe. Nou. Dit is je kans, Geert. Dat zijn buitenlanders. Ze komen hier naartoe. Die hebben zo'n grote sick muts. Word je van chocola ook al gezien? Nee, daar word je verliefd van, hè? Nee. In chocola zit een stofje wat je ook aanmaakt als je verliefd bent. Dus vrouwen die chocola eten, dat doen ze omdat ze dan het gevoel krijgen dat ze verliefd zijn. Daarom eet mijn vrouw nooit chocola. Ze is al verliefd. Nee, ik dacht juist dat mensen die liefdesverdriet hebben... Die ja, omdat ze dan dat gevoel weer willen krijgen. Omdat dat stofje zit erin wat je aanmaakt als je verliefd bent. Maar ze hebben liefdesverdriet, dus ze voelen geen liefde. Dus dan komt dat stofje en denkt ze, oh, ik moet een stofje en eet ze chocola. Maar waarom geldt dat alleen voor vrouwen? Want je hebt het alleen omdat maar over vrouwen. Ja, er zijn zoveel dingen die alleen voor vrouwen gelden. Nee, dat is... Oh, dat mag ook niet zeggen, hoor. Maar het is toch zo? Het is echt opvallend dat... Vrouwen zijn de enige die het gevoel van verliefd zijn willen hebben, of niet? Nee, maar vrouwen, die willen graag... Mannen willen dat... Mannen willen gewoon dat iemand aan een lul zit. Vrouwen... Vrouwen... Ja, dat is... Er zijn ook vrouwen in de zaal, ja? Nee, maar dus vrouwen willen dat gevoel, dat liefdesgevoel. Net nou op zijn handen. Als hij over vrouwen praat, is hij alleen maar zo. Zo aan het praten. Dat is echt niet... Dat is psychologisch. Die Maxime Verhagen... Heb je die Maxime Verhagen gezien? Als hij op de ding staat... Hij ook een ja-stemmer, hè, Maxime? Ja, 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 dat is mijn vriend. Die heeft zo'n papieren zo liggen. En dan schuift hij zo telkens... Hoe je was, oh ja. Dan schuift telkens zo... Dat doe ik ook wel eens zo'n beetje zo. Is zo gewoon opgeruimd. Is toch handig als je papieren hebt, dan doe je zo. Gewoon een seksist die... Ja, dus dat spullen. Dus, misschien zit er in hash ook iets wat je aanmaakt als je verliefd bent of zoiets? Of waar iets mee gebeurt? Ben jij een hash? De joint zelf misschien. Vermoedelijk zit in hash wel iets wat hash, dus dan word je... Nee, ik heb geen idee. Nou, kijk, als mannen hash roken, dan heb je natuurlijk wel... Dan heb je natuurlijk bepaalde... stoffen. Oliebronnen. Ja, oliebronnen. Okay, Erik de Vlieger. Erik de Vlieger, nou, die lijkt me niet... Eén woordje goed. Erik? De? Nee. Vlieger? De. Ja. We zijn er weer. Zie je hoe wij moeiteloos overschakelen op hints? Wij hebben dit als een goed, nee, was, er is iemand heel eerlijk en die heeft een de. Ja. Oké. Okay. Zijn we toch nog lekker amusement aan het worden? Gaan we eraf? Ja, maar laten we het doorgaan dan. John Dummel. Nee. Ah. John Dummel.
Nee. Bars van... ik geef dat zei nog... ik, maar jij zei net iets grappiger. Hey, John, maar tot Jesse kijken, maar jou belt. Ik verder niks, geloof ik, wat goed is. Nee. Nee. Ik doe er gewoon een R bij. Zit met Peter R. de Vries! Oh, natuurlijk! Peter R. de Vries. Is hij het nieuws, deze man? Peter R. de Vries. Die gaat een partij oprichten en die heeft nu al... Die begint al met de boel te besodemieteren. Die zegt, nou, als ik niet meer dan 10 zetels krijg... of als ik minder dan 10 zetels krijg, dan doe ik het niet. Dat is dus toch geen oneerlijkheid? Dat is toch duidelijkheid vooraf? Nou, dan heb je dus net gestemd op hem. Nee, dan denk je, ik ga op hem stemmen. Maar hij zegt dat vooraf. Dus dat is het risico wat je neemt. Dat maakt de verkiezingen nog spannend ook. Je zegt gewoon, ik ben onbetrouwbaar. Hij is toch nu al eerder? Dan ben je van tevoren. Hij zegt dus van tevoren, je gaat op mij stemmen. Want ik geloof in bepaalde idealen. En als jij op mij stemt, geloof jij dus ook in idealen. Ja. Dan stem je op hem. Dan zijn er 100.000 mensen te weinig die ook op hem stemmen. Dan krijg je maar 9 zetels. Zegt hij, hé, dikke lul, ik word niet machtig genoeg. Ja, maar hij kan zichzelf ook hebben. Als je het vooraf zegt, ben je eerlijk. Maar dan is het wel waar. Misschien kiezers. Nou, kiezersbedrog is het niet, want je hebt het eerlijk gezegd. Maar het is ook zo, je snijdt jezelf ook in de vingers. En waarom, weet ik even niet meer. Ik vind het echt. Ja. Nee, ja. Ik weet het wel. Omdat je dan mensen hebt die denken, ik ga niet op mijn stem. Maar ik had wel gelijk. Ja, maar ik snap niet hoe jij überhaupt Raoul kan denken dat hij een goede politicus is. Dat is toch... Zijn het een goede politicus? Ik zeg alleen, je hoeft niet net te doen alsof er een cursus politicus is. Vind ik wel dat er moet komen. Nou, die zouden moeten komen. Dan zijn al die losers die er nu zitten meteen van tevoren al afgewezen. Ja, nou, dat is ook een beetje het probleem in Nederland natuurlijk. Nee, maar ik heb de indruk dat hij best bevlogen is. Nee, ik heb best de indruk, laat ik ook nog wat bij nemen. Ja. Hij is best bevlogen met een land, Het gaat gewoon verkeerd, mensen. Het gaat verkeerd in Nederland. Er zijn heel veel mensen zonder werk, zonder eten. Die leven onder het bijstandsniveau. Ja, ik zeg zelf, dat kan niet. Dat kan voor niet. Voor al die mensen speciaal dit shot. Ik dacht zelf... Want dat heb ik gelezen, dat er een... Ja. Hey, ik doe zo omdat ik mezelf... Ik zet mezelf schrap. Ja, maar jullie lullen gewoon. Ik ga helemaal in het onderwerp. Dus ik ga helemaal met mijn hele... Ja, maar nu ben ik... Dus je gaat het weer over Tieten hebben. Nou, heel goed. Nee, helemaal niet. Ja, dat moet ik zeggen zo. Nou, ik heb bedacht... Je moet er helemaal zo ingaan. Ja, goed, doe maar. Oh ja, nu merk ik het zelf. Ja, vind ik. Ze worden steeds groter ook. Ja. Ja, ze worden ook steeds groter. Ja, je had gelezen? Ik heb gelezen... dat er een ontwikkeling is. Ga maar opzitten. Zo. Er is een ontwikkeling... Ja, ja. Je kan geen wijn drinken. Er is een ontwikkeling... naar kleiner maken. Dus je hebt gadgets... Bijna. Alles wordt kleiner. Dus je hebt een taxi, die je ziet, die man met die helm. Dat is echt geen chauffeur van een normale taxi. Dus van zo'n kleine, je hebt van die kleine taxis nu, van die driewielertaxi. TV's, je hebt nu tv's die je op je horloge doet. En een reuzenrad, dat is natuurlijk heel raar om die klein te maken. Een draaimolen. Kampeerhallen die worden ook steeds kleiner. Ik heb één woord, diefstal. Oh, de naam gejat. Tien mag geen tien heten, want SBS heeft het woord tien. Dus eigenlijk heeft John de Mol de naam tien gejat. Precies. Taxi. De naam reuzenrad is ook gejat. Ja, dat is ook weer John de Mol, een reuzenrad. Ja. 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 Nou, dan gaat een miljoen contract. Schotten. Dit moet er echt uit. Shit, zeg. In één zin kan je gewoon je hele leven verpesten. En Erik de Vlieger heeft hij ook nog in de Vlieger? Erik de Vlieger. Heeft hij die afgeperst? Heeft hij ook nog afgeperst. Ja, maar bij die man weet ik niet meer of hij nou een perser is of een beafperste. Hoe noem je dat? Als je iemand afperst? Persie. Als je zelf geperst wordt? Nou ja, ik weet een beafperste. Ja, ik weet het niet. Maar als je afgeperst wordt, hoe heet je dat? Een afgeperste. Een afgeperste. Een afgeperste. Maar bij die vlieger weet je dat niet. Dus bij de mensen bij jou altijd verliezen, dat is ook afgeperste. Ja, behoorlijk afgeperst van de zeg, je praat je eigenlijk met tegenstander van... Hey, ik ga je vanavond even goed afpersen. Nee, maar nee, praat jij... Want voetballers die gaan soms met elkaar een beetje fokken. Doe je dat ook? Nee, niet echt. Daar heb ik toch echt de tijd niet voor.
Om dan nog even met iemand, terwijl zo aan het knokken zijn, tegen ons. Hé, moet je eens even luisteren. Afgeperst, hè? Maar ook niet van tevoren? Ga je ook niet van tevoren kijken je vuil? De boxers, die gaan dan zo vuil kijken. Die ja, die heb je er wel tussen zitten, maar... Dat je expres geen deodorant gebruikt, dat je er enorm stinkt. Nou ja, ik sta voornamelijk tegen heel veel Russen, Georgiërs, dat soort landen. Maar die zitten daar niet mee, hoor, als je deodorant wel... Nee, maar de vraag is natuurlijk, meneer Jol, is het een belediging, Harry Potter? Wordt de wedstrijd stilgelegd als er Harry Potter vanaf de tribune wordt geroepen? Hé, hey, gekke Harry Potter tegen mij. Ja. Je krijgt het niet in de spreekhoor, maar stel, het komt... Absorbeer ik. Absorbeer ik? Absorbeer ik. En hij heeft een Harry Potter-lul? Het gaat erom, is het een belediging, Harry Potter? Ik vind van niet. En hij heeft geen charisma. Als ze dat zouden roepen vanaf de tribune, is dat dan... Is dat een reden om de wedstrijd stil te leggen? Dan kap ik toch mee. Ja? Nee, maar dat noem je wel een goed punt. Want scheidsrechter heeft toch heel veel te maken met charisma. Nou, dankjewel. Toch? Ja, nee, natuurlijk. Heb je dat van jezelf of krijg je daar een cursus in van stoer kijken? Nou, heb ik wel een cursus boos kijken bij de KNVB. Ja. Maar zou jij Balkenende kunnen adviseren? Nou, ik denk het wel, ja. En wat zou je nou zeggen? Boos kijken. Ja. Maar dat moment, dat vond ik zo'n mooie partij toen ook de Olympische Spelen met die Italiaan was het, hè? Ja. Dat jullie echt zo helemaal uitgekut, dat jullie ook gewoon naast elkaar lagen. Had je dan niet dat je ook zei, kijk, dat je denkt, ben ik nou een judo of heb ik elkaar opgepikt in de kroeg? Dat lijkt me toch een raar moment geweest. Dat jullie lagen echt naast elkaar. Ik heb ook wel eens inderdaad met deze Italiaan zo in een kroeg gelegen. Ja, na de wedstrijd of zo. Ik kan het op zich met hem wel goed vinden. Maar op dat moment, inderdaad, was ik zo moe. Dan hoorde ik ook echt alleen maar geluiden van wauw. Wow. Ik dacht van ja, het staat hier. Ook je vader, die hoorde je ook zo? Ja, ongeveer. Ja. Alsof, zeg maar, normaal hoorde je altijd wel redelijk duidelijk. Maar nu leek het alsof het heel uitgerekt en heel traag allemaal ging. En ik dacht echt serieus. Bizar, van, lijkt me dat. Dat is echt ik was best wel moe toen. Ja. Ja. Nou, ik zat met Sixers en kwam. Ik heb genoten, hoor. Ja. En een cola. Kom op, staan we zo. Wij roepen echt uit. Ja, wij roepen naar je thuis. En toen kon ik nog net zo'n beetje naar hem toe draaien. En toen kon ik nog tegen hem zeggen. Afgeperst. Heel goed. Je hebt er dus drie pingpopgotten, Frits Barend en Bill Gates. Bill Gates. Nee, dit spel is, één hoort er niet in thuis. Bill Gates gaat nog steeds goed. Bill Gates gaat er goed mee, want die verkoopt nog steeds Windows... en die is nog steeds de rijkste man op aarde. Ja. Nou, goede verklaring. Ik ga met je mee. Dank je. Ga mee. Trouwens, Frits Barend heeft zijn mond dicht op de foto... omdat iedereen anders zou zien dat hij een bruine tong heeft... van het reetlikken van al zijn gasten. Jij hebt echt nergens op de... Ik geef dat als extra info erbij, hè. Dat is mijn taak vanavond. Maar die hoort er niet bij, want die is heel erg populair deze week. Ik hoor net van mijn goede vriend Jeroen dat de kijkcijfers van Barend en van D... zijn deze week omhoog geschoten, dus die zouden er niet bij. Nou, zijn mogen. Ja, kijkcijfers. Ze eventjes een dipje en ze zijn nu lekker weer omhoog. Dus die hoort er dan niet bij. Was dat op een bepaalde avond? Of, Nee, dat was de hele week. Dat hij zijn bek dicht hield, ja, misschien. Nee, dat was heel leuk. Oh, nou is het niet meer leuk. Nou is het niet meer leuk. Stel dat je hypocriet bent. Jij bent bij geen enkele omroep meer. Ik ben echt een trotsmannetje. Ik ben al 23 jaar trotsman en ik blijf dat. En ik zal altijd de Fiat Cinquecento blijven rijden. Zo is het. Maar die hoort er niet bij, jongens. Van een schans af. Heb jij wel eens in China gejudo'd? Ik heb wel eens in China gejudo'd, jij. En als je daar naar uit eten gaat... Veel Chinezen daar. Nee, als je uit eten gaat, als mensen dan geen zin hebben om te koken, waar gaan ze dan heen? Dan gaan ze niet naar de Chinees, toch? Dat kan niet. Nee, je gaat... Nee, in China ga je niet... Shawarma. Ja. Wat eten ze daar dan? Is daar ook iets heel anders wat wij niet kennen? McDonald's. Ja, die eten daar allemaal gewoon netjes aardappelen en groenten en suddervlees. Als gaan ze lekker uit eten bij De Nederlander. De Nederlander. Dan bestellen ze een nummer 36 en dan krijg je een balletje gehakt. Appelmoes bij. Ja. Ja.
Doordat de digitale snelweg nu ook in India, China en Oost-Europa volop toegankelijk is, is er wereldwijd een nieuwe arbeidsverdeling ontstaan. Nepalese programmeurs produceren thuis voor westerse softwarebedrijven. Amerikaanse belastingaangiftes worden in India ingevoerd. En ook Europese helpdesks bevinden zich in India. Er staan inmiddels 3 miljard mensen met elkaar in contact. En het advies aan westerse kinderen luidt dan tegenwoordig ook hard studeren, want er zijn in China ontelbare mensen die azen op jouw baan. En voor je het weet, dan gebeurt er dit. Hey, 各位觀眾, 我今日好受你歡迎. So, 今日的話題呢,是講... Raoul, 我來講. 我首先呢,想說... 首先你有冇捉你有冇攞出嚟啊？即係我同你講，你係咪啊？但係佢口唇係咪含撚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 
God, die heeft een zoon die ook niet onverdienstelijk... Mozes. Mozes? Oh, Jezus. Jezus. Oh, ja, zeg. Jezus. Jij kijkt echt te veel naar Etio Boulevard. Kom, leren ze. Wij zaten meer op reclames als verbindend element. Vind oh, en nu weet ik het ook inderdaad. Want God, dit is echt erg. Versatel, die had een hele leuke reclame. Ja. De hand van God. En wat is de hand van God? Dat is een uitspraak van Maradona. Ja, je bent een voetbalfan, dus dat weet je nog wel. Hij maakt dat doel met zijn hand. Hij zei dat was de hand van God. Dus nu hebben ze een hele leuke reclame met de hand van God. En nu hebben al die debiele christenen... Of al die, maar ze hebben het altijd... Nee, maar iedereen heeft het altijd over debiele moslims. Nou, je bent ook wel niet goed wijs als je een reclame... waar de hand van God wordt genoemd, dat je dan gaat protesteren. Dat heeft de EO georganiseerd, geloof ik. ChristenUnie. Wie de ChristenUnie? Nou, dat is allemaal hetzelfde. Allemaal tuig. En die hebben geprotesteerd, dus de reclame is nu ook gestopt. Ja. Ja. Geloof je toch niet? En de derde? Zo, zijn we pas bij de derde. Ook elke keer als ik dit programma doe, denk ik, nu gaat Edcilia zeppen. Het is 25 jaar geleden dat E.T. in de bioscoop kwam, zoiets. Of het is gewoon... Kijk, ik als het 50 jaar geleden van de autogordel is, dan zal dit ook wel iets nostalgisch... Die was 83, hè? Dat weet je dat goed. Ja. Het is, dus het is mijn niet eerste film. Het is niet een... je eerste film? Met mijn vriendje. Heb je echt tijdens E.T. heb je een jongen versierd? Ja, nee, die kent toch. Nee, vraag gewoon. Ze deden we wel zie zo. Zie jij die vinger? Zie jij die vinger? Ja, mijn vinger ziet hij meer. En na je carrière ga je dan de beveiliging in? Ik zou heel graag presentator willen worden van Dit Was Het Nieuws. Dat lijkt me... Ik denk dat dat onbehandelbaar is. Maar ik... Kan je lezen? Jij gaat toch naar 10, toch? Ja, ja. Maar je kan lezen, toch? Hè? Je kan lezen? Ja. Ja. Je kan kleren aandoen? Ja, dan kan ik ook. Nou, vind ik al wat minder. Ja, oké, goed. En morgen beginnen. Uitproberen. Ja, begin morgen. Is goed. Ja. En dan moet ik gewoon de hele tijd voorlezen. Zo daar die, zo. Ja, dat mag. Ja. Mag hij dat kaartje lezen? Voor beide. De grootheidswaan van Rocky T. Ja. Nou, ja, dat is toch op zich niet zo. Maar dan komen die grappen op even dit kaartje. Maar wel strak in de camera. Zeg je van, dat was het, en op die camera? Ja, was helemaal goed. Ja, maar dan moet hij doorlopen. John de Mol heeft Rocky T inmiddels vastgelegd. Oh, niet de grap. Een oplossing. De oplossing. Of de tros. Nee, dat je moet altijd zeggen tros. Elke onzin. De tros. Tros. De tros die dit toch allemaal maar mogelijk maakt. Nee, dus dan zou jij dus gaan zeggen, ronde 2 voorbij, dat hebben we dus gehad. John de Mol is afgeperst met de dood bedreigd door een jonge Molukker. Dat de zei tros. Er net niet bij, Rocky T, de tros. Hij had al eerder een bedrijf van Erik de Vlieger afgeperst en een wapenfabrikant om de tuin geleid. Zijn belangrijkste drijfveer is aandacht. Ja. Dat bleek wel toen hij een nep persconferentie had georganiseerd over zogenaamde investeerders in Vitesse. Dat hebben we toch net allemaal besproken? Dan ga je dat nog een keer doen. Rocky T wordt nu overal in beeld gebracht met een balkje over zijn gezicht, terwijl het enige wat hij wil is bekend worden. Dan denk ik bij mezelf, ga dan gewoon rondlopen met een balkje voor je gezicht. Dan lijkt het er weer op. Ja. Dat zijn wij nou, hè? Dat stond er niet, hè? Nee, dat is improviseren. Dat kan hij, hè? Daar hou ik niet van. Ja, hij kan dus een tekst en dan heeft hij... Ja, dan ondertussen bedenkt hij grappen. Eigen ideetje, ja. God, daar hou ik niet van. Nee, nee. Raoul Schurk. De sesams gaat voor de havenarbeider met Raoul Heertje. Penissen, schurken, eikels, tuig. En? De bielen.
Ja, de bielen. Ik heb vorige week christenen volgens mij... Ja, de bielen. Ik heb 41 dat alle christenen thuis zijn. Mijn moeder was ook boos. Nee, ik zeg sorry, want een vrouw van de Tros die heeft gezegd... ik word gek van al die mensen, moet ik beantwoorden. Dus ik verklaar hierbij... niet alle christenen zijn tuig. Dus schijnt ergens in Oesgeest een christen te zijn. En dat is een toffe peer. Dus ik heb mij vergaloppeerd. Je moet het wel overtuigend niet. Zeggen, hè? Ja, dit is voor mij. Hij doet zijn best. Doet zijn best. Ja, meer zit er niet in. Sorry, mensen. Nou, echt sorry. Want het zijn het gewoon... Ook mensen, hè? Ja. Ja. Maar die reclame van de hand van God gaat gewoon weer door, hè? Gaat die door? Ja, natuurlijk. Oh, gelukkig. Mag wel. Ja. Dus het tuig is het toch niet gelukt? Nee. Je was nou zo op de goede weg. Ja, dat is een, ja, nee, er zit toch iets in mijn hoofd aan dat ineens... Ja. Maar je stemt voor de Europese... Ik word langzaam dronken, dus misschien... Weet je wat het was, Harm? Nou? Ik had gestemd. Mm. En toen kwam ik thuis. En kijk, ik woon op de Begaanegrond. En voor mijn huis staat een bankje. En opeens kwam ik thuis en zat een meisje op dat bankje. Die ik niet kende, een leuk meisje, een mooi meisje, zat op mijn bankje. Dat is een heel raar moment dat er gewoon iemand op je bankje zit. Want het is toch wel heel erg privé, maar aan de andere kant is het ook gewoon een bankje waar je op kan zitten. En ik ging naar binnen en ik zat gewoon aan mijn raam. En ik las een boek met een kaars. Nee, maar ik zat aan mijn raam. Nee, maar ik zat dus zei je raam. Tegen dat meisje, ik ben voor. Nee, ja. Luister nou. Ik zat bij mijn raam en dat meisje zat op een bankje. Dus we waren heel erg dicht bij elkaar. Maar we hoorden toch niet echt bij elkaar. Maar toen dacht ik, nou horen we toch een beetje bij elkaar. Want jij zit op mijn bankje. En nou moet ik je eigenlijk... Het ja-gevoel is dat ik jou wat te drinken aanbied. En dat we samen gewoon één worden, zeg maar. Maar... Was het een Europees? Jezus. Het nee-gevoel is natuurlijk dat zij uiteindelijk weggaat in een hele dure auto, wat ook gebeurt. Dus Europa is een meisje op een bankje. Ik vind het wel een mooie metafoor. En een raam ertussen. Maar het klinkt wel mooi. Daar zat een Europees meisje. Klinkt toch iets leuker van een Nederlands meisje. Dit is veel mooi. Dit is het ja-gevoel. Dit is het ja-gevoel wat we hebben. Weet je wat ik wou? Wat ik nog maar zeggen? Ja, heel snel. Moet je snel. Nou, wat ik opvallend vind in al deze melee van grondwetgelul, is ongeveer anderhalve week nu bezig. En ineens is er dan niks met Marokkanen. Nee, maar dan moet je even serieus. Dat is heel raar. Normaal gesproken is er elke dag wel een bericht over Marokkanen daar, Marokkanen dit. Dan hebben we dat grondwetgedoe. Is het nou zo dat die Marokkanen eigenlijk niks doen, maar dat er af en toe, als er geen nieuws is, mensen Marokkanen nieuws maken? Of wachten de vervelende Marokkanen totdat het nieuws weer voorbij is? En gaan ze dat maar doen? Ik vraag me echt, of is de media gewoon van als er nu weer niks is? De komkommer Marokkanen. Ja. Ja. Zoals Michael Jackson zei tegen Macaulay Culkin, gelukkig hebben we de foto's nog. Jeugdfoto's Thomas Akda duiken op. Of. Is hij toch altijd zichzelf geweest? Ja. Zoon René Vroger ingezet als mobiele reddingsboei. Of onder King Patty Bart duikt ook op Noordzeestrand. Oh. Of gewoon dikke vent. Dikke her. Dikke penis in de zee. Enige voorstemmer gesignaleerd. Oorzaak tsunami nu eindelijk bekend. Die vent is echt gestoord, joh. Hij is echt gestoord. Nieuwe borst Vanessa opgedoopt. Pieter Buren nu echt al zijn zeehonden kwijt. Hoeveel staat het nu, trouwens? Dit was het nieuws. Goedenavond.